kan wel. Hij gaat heel erg snel. En je ziet, hij slaat nu trouwens om van 14,59 naar 15. Dus dat doet hij allemaal goed. Het zijn die bekende karakters, grote karakters. En wat ik gewoon gedaan heb, is die minutenlust die hierin zit, die heb ik korter gemaakt. Dan zien we tenminste dat hij loopt. Ja. Anders zou men denken dat het niet zo was. Duurt het is te lang, wel. Hè? Ja. Maar dit is jouw klok. Ik ben er blij mee. Fijn. Leuk. Dank u zeer. Vandaag hebben we weer een toepassing van de microcomputer. Ook dit keer weer iets uit de medische sfeer. Het is frappant om te zien hoe aan een leven met veel problemen toch weer nieuwe kansen geboden worden door het gebruik van een microcomputer. We gaan op bezoek bij meneer Van der Scheer in de Schelp in Scheveningen. Ik woonde in Brazilië. Daar ben ik nadat ik afgestudeerd was in Delft naartoe gegaan direct. Ik heb daar 2 jaar gewerkt bij mijn schoonvader en ben daarna samen met mijn zwager een eigen zaak daar begonnen. Ik had in Delft gestudeerd, ik ben wiskundig ingenieur en ik heb me gespecialiseerd op computers en onze zaak die ging daar dan ook over. Wij maakten programma's en systemen voor klanten en dat ging allemaal heel leuk, zo'n 7 jaar lang. Maar zoals dat gaat met een eigen zaak, je werkt er wel eens een beetje erg hard aan. Ja. En dagen van 16 uur waren dan ook geen uitzondering. En zo is het waarschijnlijk ook gekomen dat ik een beetje overwerkt ben geraakt. En zo heb ik dan op een gegeven moment anderhalf jaar geleden een polioaanval gekregen. Een hele zwaar. Zo zwaar dat ik nu totaal verlamd ben aan armen en benen en zelfs niet kan ademhalen, dan moet ik beademd worden. En dat is natuurlijk een groot probleem als je altijd gewend bent geweest om zelfs alles te besluiten en zelf alles te doen. En ineens lig je daar gevuld en je kunt helemaal niets meer. Je kunt niet meer schrijven, want je handen doen het niet, je kunt niet lopen. En het enige is dus, je kunt een beetje lezen als er mensen zijn die zo vriendelijk zijn om de bladzijde van een boek voor je om te slaan. De moderne techniek vergroot dus jouw mogelijkheden. Hoe kun jij nu bijvoorbeeld zelf telefoneren of brieven schrijven? De enige functie eigenlijk die ik nog bezit, die het redelijk doet, dat is blazen. En nu is er gelukkig sinds heel kort op de markt een apparaat van de firma Pitronix dat mij in staat stelt om alleen met blazen te telefoneren of een brief te schrijven. Ik zou dat graag even willen demonstreren. Als ik een bepaald nummer wil opbellen, dan moet ik dat nummer eerst op het televisiescherm schrijven en daarna een commando geven aan het apparaat om het te draaien. Ik zal dit even demonstreren met het tekstscherm. Nu staat er dus op het scherm geschreven en dan ga ik het commando geven om het te draaien. Bij de volgende toon is het 14 uur, 0 minuten en 40 seconden. Oké, dan ga ik hem weer afkoppelen. Nou, en verder, het schrijven van tekst, dat gaat precies op dezelfde manier. Ik zal even proberen om dat te laten zien. Thank you.
Nou staat het alleen nog maar op het televisiescherm, dus ik heb er nog niet veel aan. Om het nou als brief te kunnen schrijven, moet ik een commando geven om het uit te printen. Dat gaat als volgt. Nou staat dus hetzelfde wat op het scherm stond, staat geschreven op de schrijfmachine. En is verdwenen van het scherm. Rechtsonder in het beeld zien we alle beschikbare letters en cijfers waarmee ik kan schrijven. Daardoorheen gaat een lichtvlekje lopen en ik kan nu iedere letter uit deze verzameling kiezen door op het juiste moment te blazen. Dat wil zeggen als het lichtvlekje op de betreffende letter staat. Deze letter wordt dan toegevoegd aan de tekst die bovenin het beeld verschijnt. En wanneer ik daarbij een fout maak, dan heb ik tot mijn beschikking links correctietekens waarmee ik deze fout nog kan herstellen, alvorens de tekst uit te printen. En andere tekens links geven me de mogelijkheid om bepaalde speciale functies uit te voeren, zoals bijvoorbeeld het afdrukken van de tekst op de schrijfmachine of het telefoneren zoals we dat zojuist gezien hebben. Heb jij nog plannen voor de directe toekomst die je met deze handywriter kunt verwezenlijken? Sterker nog, er is al een ding wat ik aan het doen ben. Ik heb een kleine 10 dagen geleden een stuk gekregen om te vertalen. En daar ben ik mee bezig. Dat gaat natuurlijk niet zo snel als toen ik nog zelf kon schrijven. Het gaat om precies te zijn 2 keer zo langzaam. Maar het is toch meer dan niks. En verder heb ik contacten met enkele firma's op het gebied, op mijn eigen gebied, het gebied van het programmeren. En die zijn bezig om te kijken of er mogelijkheden zijn om door middel van dit apparaat direct op een computer aangesloten te worden, waardoor ik weer zou kunnen programmeren. We gaan weer herhalen en wel de eerste 5 lessen van Basic. We kunnen met de gereedschappen die we daarin zijn tegengekomen al een heleboel verschillende programma's maken. Mocht u er nog problemen mee hebben, dan wordt u door Dick nu verder op weg geholpen, want hij gaat de stof en de vraagstukken bespreken die horen bij hoofdstuk 1 tot en met 5 van boek 2. Terugkijkend in de hoofdstukken 1 tot en met 5 van boek 2, handelend over de basisbegrippen van Basic, denk ik dat u het wel met me eens zult zijn dat het moeilijkste aspect daarvan toch weer is dat programmeren van beslissingen. Ik wil het daarom voor de paar minuten die we in deze les nog hebben, toch weer op dat punt terugkomen. En dan aan de hand van een paar schema's die, als het goed is, herkend worden door u. Schema's die we ook in de lessen over assembler, assembleertaal, hebben gebruikt bij het programmeren, zoals dat toen aan de orde is gekomen. Basisstructuren in een stroomschema voor het nemen van beslissingen. En die corresponderen dan met statements. Deze basisstructuur is een two-way branch, hebben we hem toen genoemd. Langs één kant naar binnen komen en 2 mogelijkheden om er weer uit te stappen uit die beslissing. Zo'n blokje programmeer je, heel simpel. Dat is de eenvoudigste versie. Heel simpel met een if-then statement. Bijvoorbeeld op regel 10 if en dan een true-false situatie. Dus enige vergelijking. Ik ga er nu niet op in hoe die in elkaar zit. Maar in ieder geval iets wat op true of false eindigt. In geval van true ga naar regel 1000. Dus in dit geval springen we eruit bij true en we springen over naar regel 1000 en bij de false situatie komt regel 20 te staan. Iets wat ingewikkelder. Dit schema hebben we destijds genoemd repeat until. Een bewerking die herhaald moet worden zolang zich een bepaalde situatie voordoet of niet voordoet. Dus we hebben een bewerking die eerst gespecificeerd moet worden en daarna een beslissing over het herhalen van die bewerking. Bijvoorbeeld programmeren we dat zo. Regel 10, dat zou dan die bewerking zijn. Het kunnen ook een groep regels zijn natuurlijk. Het kan ook een meer ingewikkelde bewerking zijn, maar laten we het er maar op houden dat het 1 regel is. Daarna regel 20, die bij dit beslissingsblokje hoort. If en dan weer true, false, go to 10. Hier springen we dus terug via true. Dus hier komt regel 10 bij te staan en regel 30 bij de false situatie. Het verschil tussen dit hier en
wat we hier die repeat until hebben genoemd, is dat een bewerking en een beslissing bij elkaar genomen worden, dat dat één geheel gaat vormen. Er zijn zelfs programmeertalen die dat ook inderdaad in, als één geheel, waarin je dat als één geheel kunt specificeren. Basic, althans de versie van Basic die wij in deze cursus behandelen, ja, daar moet je met behulp van bestaande statements iets dergelijks creëren. Hogere vormen van Basic, nieuwere vormen van Basic kennen ook statements die dit geheel mogelijk maken in één statement te specificeren. Dat geldt ook voor die derde versie die we destijds behandelden, de while do, het while do blok. Daar wordt eerst de beslissing genomen en daarna een bewerking gespecificeerd. Dat kan ook in bepaalde programmeertalen in één statement gespecificeerd worden. While die situatie zich voordoet, doe dan de bewerking die dan gespecificeerd wordt, of een verwijzing naar die verwerking. Ook dat kunnen we met een if-then statement programmeren. If, dit gaat u dus eerst vooraf, regel 10, if een true-false situatie, then 1000. We springen eruit bij true. Dus als die situatie zich voor gaat doen, als die situatie true wordt, dan springen we uit deze groep instructies. Gebeurt dat niet, dan wordt de bewerking uitgevoerd, dus nu reagerend op false, wordt er doorgesprongen naar de bewerking en die wordt dan gevolgd door een go-to-statement en dat go-to-statement verwijst terug naar dat if-then-statement. Mogelijkheden dus om blokken in een stroomschema, ook die gestructureerde blokken zoals we die vorige keer behandeld hebben, een van de vorige keren, om die met eenvoudige if-then-statements te programmeren. Het kan ook, en dat is dan een uitnodiging aan u om dat dan ook maar eens een keer te doen, dergelijke blokken kunnen ook met het for-next-statement worden geprogrammeerd. Tot de volgende week.